Vandaag is de CITO-toets echt van start gegaan. En nemen we een kijkje op de basisschool Forsterman van Ooyen hoe de groep 8'ers het er vanaf hebben gebracht. Was de toets zoals je verwachtte? Er zaten best wel moeilijke vragen tussen, zoals ik had verwacht. Maar ook best wel makkelijk. We hadden ook al veel geoefend en de oefentoets van vorig jaar gedaan. En wat vond je moeilijke vragen? Iets met procenten. Vond ik moeilijk. Weet ik niet meer. Een paar vragen bij de werkwoorden. Bij taal bijvoorbeeld, dat je dan moest kijken welk woord fout gespeld was. Dat is best wel moeilijk. Zal je blij zijn als deze 3 dagen klaar zijn? Ja, En waarom? omdat het heel veel werk is. Ja, want ik wil eigenlijk wel zo snel mogelijk mijn score weten. Ja, heel erg. Ik hou niet zo van toetsen. Jongens, dat was het dan. Is dicht, dat was het voor vandaag. Nou, is het meegevallen? Ja, oké. Je mag het even laten liggen allemaal. Je hebt je potlood en terug naar vanmorgen. En lekker eten. En vanmiddag zie ik jullie weer. Goed? Zo, de eerste dag van de CITO is meegevallen. Morgen nemen we een kijkje op de Europa School in Zuid-Zanden.